Moest ik je werk, hè? Mooi. Oh, dit is prachtig. Dat het Pier opdien. Klusje hier, klusje daar. Bel Pier maar. Dat klopt net helemaal, hè? Nee, want Oene had ik geholpen. Was net weer, hè? Oene? Nee, ik. Hij staat open. Zo? Ja, ik moet zeggen, dit mandje is aardig handig. Ja, maar een beetje coaching van Pier. Ja, ken ik wel een beetje klussen. Nou, knap, hè? Maar Oene net weer, hè? Ja, wees, hè, een Oene. Nou, ik heb wel merken, dus toen er net bij was, haast recht. Oene had iets vooral in het patron. Wat bost, oene en klussen. De catering, dat had te regelen. Hij die in ieder geval zijn best. Oh, de koffie, droege ballen. Nee, wat dat onbelangrijk hebben, die won best je leven. Net zo rapje. Hij had hem toch voor 100% inzetten. Ik heb ons geleerd dat 100% van neert nog altijd neert is. Dat is een goeie. De speaker op de kop, ja. Hoe speakers prutsen. We sturen Oene om eens om een speciale klus. Speakers van het plafond. Ja, met een kop aan de onderkant. Oene onderkant. Jongens, dit wil ik hier net haaien. Doch het dan dat Oene bij is. Dit liep het neer op, dus achter zijn regen om. Auke en Marije, hoe zit het trouwens met huiswerk? Daar ben ik nog net aan het komen. Dat doe ik jong wel. Want ik heb nou aanstaan eerst een afspraak met de GGZ. Oh, ik ben nou vet. Hoi. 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 En Marije? Ja, ik jong. Waarom nou net? Oh, ik heb nou net zoveel zin. Dat is net de afspraak, Marije. Eerst het huiswerk, dan de orenzaken. Dat is maar even zin, maatje. Auke mij toch ik jong? Auke had een afspraak. Nou, ik moet dus nog bellen. Dat moest wel een beetje consequent blijven, je Brecht. Hoe zit het nou, ha? Consequent? Ja, pension PNB, mij de P. Hallo, met mevrouw de Koning. Vraagt de Marije. Hé, maar Marije, dan is het net mevrouw de koning, dan is het koningin. Want dan komt er altijd een in achter als het een vrouwelijke vorm is. Zie je toch wel weer te kennen als de squallen die beter die best dienen. Daar had Brecht gelijk aan. Ja, maar ja, het verleent het ene ering en het oor even uit. Ja, wat wordt bij zulke eren, hè? Dat was van die flap-eren. Dan mag ze gauw eens even wetter, ja, want die hang je er helemaal voor en jest ik niks. Haha, wat leuk. Kom op dan, beginnen. Nou, allee. Wat is jeugdzorg? Jeugdzorg is heel breed. Dat is in feite alle gespecialiseerde zorg en hulp aan jongeren die problemen hebben. Maar dan ik problemen op meerdere gebieden en ik zwierdere hulp. Bureau jeugdzorg, daar moest terughinners is, maar dat moest via bureau jeugdzorg om uiteindelijk gespecialiseerde hulp te krijgen. Dus bureau jeugdzorg heeft eigenlijk een soort doorverwijzende functie. Ja, dat is een van de taken die ze hebben. Dus als er meer problemen binnen, dan komt bij bureau jeugdzorg en dan zeggen wij wat is er aan de hand. Wij maken de indicatie. We zeggen waar komt het wij en we bepalen wat voor hulp moet er eigenlijk komen. Wat voor type mensen komen hier nou eigenlijk? Hier komen jongeren die problemen hebben in de thuissituatie, dus die een heel soort ruzie hebben. Maar het kan ik wezen dat er misschien wel signaal binnen van kindermishandeling. Ben je vroeger zelfs ook in onrekking geweest van jeugdzorg? Eisen, dat kun je niet vragen. Nee, dat vregen ze net. Nee, dat ben ik net. Klier maar Marije is broer. Dan kunnen wij nou praten. Dus is het op de skepmoedie zelf. De rab je nou ronen nota bene achter zijn regen om. En dat ik een slijm uit Marije. Het is toch hartstikke mooi dat Marije en ik het zo goed vrienden kennen. Hey, een beetje op dezelfde golflengte zitten als de jeugd. Hey, you've got the vibes, babe. Dat soort verhaal. Communiceren, heet dat Brecht. Communiceren? Praat van eet. Popiopie gedrag. Oh, het zou mij maar leuk vinden. Die ben ik geniezen die uit achter die regen om. Wist wat het met die is? Dat best toe gunstig. Dat best toe gunstig omdat ik jong van Geers ben en doe net. Oh ja, maar hier is echt zo jong van Geert te leven. Hier is krijg nog een puber. Kist je direct wel inkomen te wenen. Krijg als ongene. Ik heb mijn naam van. Wat is er nog aan? Ja, nou, jongen, Brecht en ik die hin krijgt even een opvoering. En nou, wat Brecht had... Ja, Peer, jongen. Als je een opvoeding moet dat er iemand die dan een beetje opvoeding broeken dan best toe, jongen. Nou, sa. Wat ben het waarin is net? Ja, maar dat moet je toch ook wijs dat je bij een brengen? Moest maatje zijn misbroek van je? Nou, en ik zei, je moet gewoon wat met die bij mij lullen. Dat werkt. Ach, Peer, kom op, dat wist toch zelfs ik. Dat brengt je toch Jorden morgen een keer bij de vinger om daar. Dat is de speaker op een kop. Ja, aan de onderkant. Aan de onderkant. Nee, Pier, dat is nou net grappig. Nee. Oh nee, hè?
Dan zeg ik het je maar eens even krijg vertellen. Hè? Jij bent het zo goed in je, hè? Nou, dan ruil je Oen en ik. Ik bemoei me hier helemaal nergens met mij. Maar ik zie hem dit wel vertellen, hè? Ik doe te wedgen, hè, dat dit op een kop verkeerd komt. Krijg wat je speakers in het plafond zeker. Stel dat iemand probeert hem zelfs te kwaad van terug te volle pil te nemen. Help je hem dan ik? Komt dan Ian en ik bij jeugdzorg terug? Dat kan wel. In eerste instantie als iemand een heel soort pil neemt en die wordt dan uiteindelijk via de ambulance ophellen, dan gaat hij naar het ziekenhuis en daar zal eerst zien worden van wat is nou precies aan de hand. En als er dan ik nog in de tussensituatie zwaar gaan binnen, dan komt hij ik bij bureau jeugdzorg terug. En dan geven we zin van wat kunnen we daarin doen. Sowieso ik dat ik terug een psychiater naar zien word. Worden de ouders ook aangesproken op hun opvoeding? Of... We spreken ze nooit aan op hun opvoeding. We zeggen altijd van wat is er aan de hand en waar liggen de problemen. Daarin geef ik mij in gesprek met ouders van hoe zij dat zien aanzeggen. Dat wie de bril bijna. Ja. Dat is heel belangrijk om te zien van wat is er nou precies aan de hand. Dus we praten met de jongeren, praat ik met de ouders, maar we laten ik met elkaar praten. Want uiteindelijk zit ik met elkaar weer verder matten. En hoe zit het dan met Auke dan? Hé, IJzer, daar zouden we het niet over hebben, hè? Nee. En zelfs al zoest het mij vreegje over een persoon, dan mag ik denk ik niet zo zitten. Ja, precies. Wij zitten met privacy. Stel als je komt en ik ga in gesprek met jou en er is van alles bij de thuis aan de hand en mijn ouders een probleem, dat was een probleem. En ik vertel het vervolgens Sinana. Ik ken het. Oh, maar dat had ik net Anne vertelt mij alles, ja. Over privacy gesproken, man. Ja, inderdaad. Ik ga nog een leuk cadeautje vieren. En ik denk dat je met wel broeken kent. Oh, wat leuk. Omdat het belangrijk is, dat zit er ik op. En een aantal stickers van de kindertelefoon. En deze keer ik wil broeken. Oh, die wil ik wel. Maar dan is dus... Dank je. Dan kun je dus, als je net wist hoe het was, maar kun je altijd bellen. Of als er een probleem is, kun je bellen met de kindertelefoon. En dan kun je met chatten. En het kind anoniem. Oké. Vrouw, jij wat terug dat je een verkering had? Of hij nog een verkering? Wanneer is verkering? Niet mee bemoeien, IJzer. Gevoelige zaak. Nou, nevens mij, dat is het officieel verkering. Als het, Ja. Of weet hij net hoe dat werkt? Nou, kom op dan, plot op een bek, hallo. Echt niet voor de camera, IJzer. Nou, dan zeg hem toch uit, jongen. Ja, leuk proberen, IJzer. Het draait er dus mooi net in. Als we willen zoenen, dan gaan we wel even om de hoek staan. Dat is privé. Kom. Mike, je gaat de boel toch niet weer verpesten, hè? Nee hoor, je hoeft zelfs niet thuis te komen deze keer. Ze woont correct tongen. Eeuw. Wist wat? We kunnen bij u dus waarschijnlijk wat te filmen. Spotten heet dat. Als ik spot, dan stoot het net droog. Mag ik ook mee spotten dan? Ik ben er helemaal klaar mee. Alles draait hier omheen. Pier, pier, pier. En als er dan eens een keer wat verzuist, dan doet hij nog lomper. Maar Brecht, Vanker, doe maar dat hij net zo boot omloeken. Wie redt het ik jaar voor mij, dat ben weer pier net beneden. Dan kun je wel 10 keer wat verzinnen, maar je loopt er maar geen spier van hoor. Nou, zo is het toch leven, dat is een beetje laagst. Hé? Wij kunnen het wat doen voor jongeren tot 8 jaar. En hoe zit het dan met Auke dan? Oh, goeie vraag, IJzer. Jeetje, wat is de wield met die camera? Ach ja, jongen, maar het is al je extra serieus. Ik had het heel anders gedaan. Gewoon alles in scène zetten. Ja, hallo. Het is een reportage. Het is niet een of andere speelfilm. Reportages zijn vaak ook nep. Nou, ik merk het anders altijd als iets nep is. Echt niet. Jij wou toch vroeger altijd actrice worden? En weten jullie waarom? Nee. Omdat ze dacht dat ze dan met Rick van Goede Tijden kon zoenen. Maaike! Die barman. Echt? Jaloers? Hoe geestig? Nee, natuurlijk niet. Dat is toch al je nep. Ja, en daarom maak ik nu veel liever echte dingen. Ja, mij maar een speelfilm. I am Bond. James Bond. The Lady Killer. Oh, Mr. Bond! My hero! Nou, IJzer, wat een praatje is net. Sorry, ik om Maaike te versieren. Is net een charmeur. Ook is er nog wat van leren, Giel. Dus hier binnen de zusjes. Ja. En, begreep je met Fries al wat? Jawel, ik kan het wel verstaan en lezen gaat eigenlijk ook best wel goed. Nou, welkom jij. Zal ik een bakje thee zetten? Nou, lekker mevrouw de Boer. Nou, lekker mevrouw de Boer. Ik drink het altijd met een gebakje. Oh ja, taart is lekker. Hé, niet zo brutaal, hè? Dat vind ik te zeggen, Anne. Gewoon netjes vregen. Mammy, mooi wij een stukje taart.
Alsjeblieft, doe, ik vind het al lekker. Ik zal zien wat ik van hem de wang ken. Bist er wist van dat het niet een van mij is? Maar je moet zo langzamerhand wat zwaarder genoeg die de meisje eisen. Dat hoeft net, Heidi. Helemaal maar een stukje taart. Neem een stuk even sinaasappels mee. Ja. Auke? Zonder communicatie komen wij niet verder. Auke, het is wel belangrijk dat ze maar die mem prijst, hè? Auke. Als er geen dialoog is er ook geen vooruitgang. Auke? Die mem wil wel weer contact, maar hoe liep het dat met die, Auke? Hey, zo. Trek maar in een sinaasappel op. Dan kan ik dan nog taart horen, of net? Ja, hey Jim. Ja, ophouden met die vuilbijkerij. Net op mij hier. Wegwezen. Fres. Laatste keer. Dol weg op. Meneer de Boer is nou vet. Hoogste tijd of niet? Misschien wel. Meekomen, papa chauffeur is er. Vind je het dan niet erg, hè? Oh, vette bak, hè? Jeetje, mooi. Echt serieus. Ja. Ik vind het niet slim van die, hè? Dikke tut. Moet je kijken wat Giel stuurt. Ik ben geen tut. Nou, helemaal niet dik. Nou, die zal wel boos zijn dan, hè? Waarom zou die boos zijn? Dat is toch logisch? Je moet gewoon meteen doorhappen. Net zoals IJs en ik. Nou, ik vind het echt geen stijl, hoor. Nee, jij bent lekker bezig, wou je zeggen. Hoe liep het dat met die, Auke? Zonder communicatie komen wij niet verder. Ja, maar jou ook, hè? Ja, het is mijn Freddy van Omroep Friesland. Ik heb voor die een adres en een telefoonnummer van die Beppe gekregen. Moest ik even gooien. Van wie? Beppe? Hey Giel, die Omke Oene van mij die is de laatste tijd ook lekker bezig. Hoe bedoel je? Nou, hij zit de hele tijd te flippen en klept van mij brecht. Nee. Ja. Nevens mij heeft hij wat mouw hoor. Ik denk het net. Nou, ik denk het wel. Marije, dat ik juist de woonkamer van de GGZ, waar ik belde door de omroep. Omroep? Krijgen we opslag? Nee, mijn Beppe die had dus proberen via de omroep contact met mij te krijgen. In Beppe, door heeft toch helemaal geen Beppe meer? Nee, dat dacht ik dus ik. Vet! Een toverbeppe die zou je rook opkomt. Jongen, dat kunnen we op mijn dwam. Dat kunnen we filmen. Dat vind ik echt een belachelijk idee. Dat vind ik een belachelijk idee. Ja, zelfs zonder camera. Ik weet überhaupt niet of ik er wel heen wil. En die Beppe die stikt wel contact met hij. Dat jou doen dat ze die graag zien wil. Ik vind dat ze een kans aan maakt. Of stel ik koos maar die maken. Oké, maar dan was zonder camera. Geen pottenkiekers. Hey, Anne. Hoi. Oh, het is er. Ja, dat zul jij zeker niet weten. Nee. Dat sms'je. Oh, dat is... Wat vind je er mis mooi? Ja, wat zou daar nou mis mee zijn, hè? En ik zag je net wel kijken naar Diana. Ja, maar... Mama, het mankeert jou. Al die Friesen zijn ook hetzelfde. Allemaal van die boeren. Maaike had dus toch gelijk. Oh, heeft het jonkje het een beetje verpest voor hemzelf? Ken je net zo goed omgaan met van Bla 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 bla. Zeg ik dit nou wat dan? Te laat. Auke. Oh, lieve jongen, wat ben ik blij dat je de best. Het komt gauw in een huis. Ja. En dat bent vriendinnetje van een vriendin, ja. Auke, ik ben zo blij als het komt best. Dat wist het heel. Ik had die op de televisie zien en dan bleef het je het. Die mem had ik heel wat meemaken. Die paken, die had hemzelf te kwadien. En die mem had hem voelen. Dat is natuurlijk verschrikkelijk. Als je dat meemaakt. Dat je haat vindt. Ja, het gebeurde mij ook. Mijn man wie opeens voort.
Hij was manisch depressief. En dan zit ze ook er soms aan te komen. Maar waarom had ze nooit verteld dat ik een beppe hier, want... Ja, leven, dat weet ik net. Waarom had ze dat net zijn had. En ik wist net wat je hem wien. En helemaal net waar Sto wist. Maar dat best wel naar me neemt. Wat zei Sto? Ja, dat jou is mijn brecht om Scarly. Dat ik maar Brecht en ik. Ja, ik vond zelf ook al een pap. Wat voor hele zoal had hij dat verteld? Nou, Marije, wat dacht je? Marije? Oh, die is echt speaker. Nee, nou jongen, dan loop je er niks van om in het weer, ja? Oh, ook gelukkig maar. Ja, best wel gerust? Nee, helemaal goed. Oké, hoi. Dankjewel. Ja, hoi. Goeie. Hartstikke ja? Ja. Marije, die denkt dat weet ik jaren wat aan. Geweldig. Wie neemt Marije weer te pakken? En dan heb ik een vraag aan die. Komst toen nog wel bij je mem? Nou, nee, en daar heb ik eigenlijk helemaal net zo vol behoefte om. Dat kan ik me eigenlijk wel voorstellen. Dat is heel moeilijk. Maar zij had natuurlijk het wel heel moeilijk gehad. Maar haar huid, die huid had heel volle van haar die. En daar was ik heel wies mee. En dat werd ik heel goed. Maar ja, toen ze die kwijtrekken, toen ging het helemaal mis met haar. Toen is ze eigenlijk helemaal kapot gegaan. Dat hij ze een ontzettend hoop steun. En ze weer heel wies met hem. Maar ze had het toch net redden toen ze alleen nog kwam. En ik ga haar ook net helpen kunnen. Ik ga haar ook net helpen. Dat is van mij natuurlijk ook heel verkeerd geweest. Maar ik zag toch ook naar mijn steun in de drugs of zo? Ja, je bent al je maar meesken. Rauke, dat has wel... Ja. Och, Jankje, du bent gelukkig dat terugkomen. Dat zul je net weer hoe komen. Dat is stom. Dat hoop ik. Dus mem zei altijd, kom, want dan kunnen we rieskaffen. Rieskaffen? Wat betekent dat? Dat je met elkaar bedenken hoe je verder moet om het goed te krijgen. Kom bij elkaar en praat erover. Communiceer erover. Je kan het nooit helemaal alleen doen. Een mens kan iets net alleen doen. Je ziet je altijd steun bij je. En ik hoop dat hij dat bij mij vindt. Wacht, ik ga wat strook komen. Ik vind helemaal net dat we dat zien PSC's maar. Dat is helemaal net... Daar hebben we niks meer te maken zien. Ja, nou, sorry hè, maar ik heb het jongen, ik heb het jaard, ik vind dat Pier het witte moet. Ja, wie daar? Pier. Kom er maar in. Hey. Hey, je bent heus ook een meidje. Nou, dat zou Brecht leuk vinden. Hè? Ja. Iedereen wat of zo? Hey, kom op, man. Hey, ik zit toch op dezelfde golflengtes, Jim. Je kan mij dat maar vertellen. Hè? Pier? Ja? Wij denken dat... Ja? Wij denken dat Brecht en Oene wat mauker hebben. Grapje. Nee, echt weer, ik neem het serieus. Ik heb ze dit zijn jongen. Het is wel een goed jongen, denk ik. Hey. Hoi. Wat is er? Ach, niks. Het vast Michiel te meidje. Ja, het is ook zo'n lomperik, hè? Hoezo? Ik bedoel, ja, het is Giel, maar... Nou, moet je dit belachelijke sms'jes lezen. Hij noemt me niet slim en een dikke tut. Hé? Wat? Ja, dat vond ik ook. Het is eigenlijk best wel grappig. Wat grappig? Nou, zal ik daar eens even een cursus Fries, Jan? Dit betekent in het Fries dat hij het net erg vindt. Huh? En dikke tut, dat betekent dikke tuut. Oh. Dus dikke kus. Maar ik deed vet gemeen tegen hem, in het honk. Nou, je hebt hem ook goed, meid. Hey, echt bedankt. Ik moet hem nu echt zoeken. Hey, doei! Doei! Ga, wij hebben ook iets, ook al ik het viel toch wel goed, als die een helpt.
Brecht. Ik wil even met Sinicezen. Daar is het helemaal gelijk met het popiopje door. Dat maakt me ophouden. He? En dat van onderen, dat achter zijn regen om gratkus meidje. Ik kijk net warm hadden, ja. En ik vanwege die opviering, dan moet ik gewoon één lijn loeken. Ik wil gewoon, dat doe en ik hou van die Brecht. Jongen, ik hou toch gek van die. Ik moet je mijn excuses aanbieden. Omdat ik zo dom deed over die Esmond. Ik begreep hem gewoon niet. Ik dacht dat je met dikke tut bedoelde. Sorry. Ja, het niks. Misschien is het dan nou echt wel tijd voor die dikke tut? Dat denk ik ook. Fred maar in de sinaasappel!